Burgemeester Van der Swan van Heerenveen opende de nieuwe moskee. En toen konden de buurtbewoners erin. Wel de schoon uit vanzelfs. Van een lietse tijdelijke gebedsruimte had de Marokkaanse moslimmeerschap nou een moskee met alle verschijnings. Nou, persoonlijk echt super. Ik sta te stralen. Maar ook de gemeenschap is ongelooflijk blij met deze prachtige resultaat. Buurtbewoners waren eerst benauwd voor meer verkeersdrukte en loodsoerlast, maar dat bleek dat te vallen. De oproep tot gebed bij gelijks wordt alleen nog intern dienen. Er zitten geen loodsversterkers aan de buitenkant van het gebouw. We hebben in het begin wel wat kritiek gehad, maar niet zozeer omdat wij hier een moskee gingen stichten. Maar eigenlijk omdat de gemeente de wijk iets anders had beloofd, wat men na de crisis niet meer kon nakomen. En Joet werd dus echt iependuif voor de buurt, met drankjes en hapjes. En het is nou echt feest. Ja, absoluut, absoluut. Het heeft ons ongeveer 14 maanden de tijd gekost om dit voor elkaar te krijgen. Ja, en een keer direct weer even zien hoor. Ja, absoluut. Ja, we gaan ervoor.